OPS de Mierskip uit Boetenpost is een van de 42 squallen uit Nederland die Joet een predicaat excellent had kregen. Dit krijgt als het uitblinkst in onder oren bijzondere kwaliteiten. Maar wat die de basissquallen uit Boetenpost om een excellente squalle te worden? Eigenlijk wat we altijd doen. We jouwen de band natuurlijk zo goed mogelijk les. Daar doen we ons best voor. En wat we specifiek op deze squallen doen is band in hun kracht zetten. Dus dat ze eigenaar binnen van hun eigen leren. En dat doen we op hele specifieke manieren. Want 3 talen, Fries, Engels en Nederlands. Dat is aan zichzelf is werkje. En ook de band vinden dit een hele prestatie. Het is een groot feest. Ja, maar die hele squallen. Dus dat is wel heel leuk. Ik ben al 4 keer op een rij geweest. En oorenskwallen die ben echt wel goed. Dus ik wist net of wie dat nog een keer zou worden. Maar dat ben we dus wel worden. Net steende dat dit het laatste jaar is dat het predicaat uitrieken wordt, viel het voor de basissquallen als een waardering voor haar huddewerkje. Wat we op deze squallen doen, elke leerkracht, elke squalle wil goed onderwijs voor hun baan. En wat wij doen is eigenlijk nog correct even dat stapje erbovenop. Dus mij ook zien, naar dat onderwijs, hoe ze ervoor dat de band in hun krachtdeel zetten worden. Dat ze nadenken over hun ambities, over hun talenten. Dat ze echt een stem hebben in de squallen.